De bijzondere avonturen van Snuf. De jagers. Snuf was ergens aan het snuffelen toen ze een schot hoorde. Oh nee, dacht Snuf. Jagers! Het geluid kwam vlak bij de plek vandaan waar Snufs vriendin woonde, Wolf. Zo snel als ze kon, ging ze naar de plek van onraad en zocht haar vriendin. Toen zag ze de jager, die zich weer alle kanten op richtte. Achter de grote jager stond een kleine jongen die ook een geweer had. Een kindergeweertje. Zo moet je richten, zoon, zei de grote jager tegen het kleintje. Je kan verschillende dieren schieten. Zo heb je vogels, zoals eenden en konijnen. Die zijn lekker om op te eten. Of herten en wilde zwijnen, ook om op te eten. Of om te laten zien dat je heel stoer en knap bent. Want dan kan je hun hoofden opzetten en ze aan houten planken vastmaken. Zodat alle andere jagers kunnen zien hoe goede jager je bent. Snuf luisterde met verschrikte oortjes naar de grote jager zijn verhaal. Als je vossen schiet, maak je de boeren blij. Want die eten hun kippetjes op. En dan heb je nog beren en wolven. Die zijn heel gevaarlijk. En daarom is het sowieso goed om die dood te schieten. Want die eten het vee op. En die vallen ook mensen aan. Denk maar aan die arme roodkapje waar ik je over heb verteld. Snuf kon niet zo goed geloven wat ze hoorde. En ze was op slag vergeten dat ze haar vriendin zocht. Maar toen hoorde ze ineens een diep keelgegrom. En ze voelde het warme lichaam van Wolf naast zich neerschuilen. Ik hoor ze allemaal nare dingen zijn geen mensentaal, Snuf, zei Wolf zachtjes. Dat maakt me bang en verdrietig. Ja, zei Snuf. Hou je maar goed verborgen. Maar ik ben zo boos. De jagers hebben vorig jaar mijn grote sterke mannetje doodgemaakt. En een heleboel vrienden. Ook van jou, Snuf. En ze gromde nog harder. Dat komt omdat ze raar denken, Wolf, fluisterde Snuf. Ze hebben andere dingen geleerd dan wij. En ze denken dat het echt zo is wat ze denken. Stilletjes lagen ze achter de bosjes de jagers te bekijken. Ineens verscheen Hert achter hen tussen de bomen. Oh nee, we moeten hem waarschuwen, Wolf. Hij heeft bijna kindjes met zijn liefje. Dit laat ik niet gebeuren, Snuf, gromde Wolf en ze sloop naar de jagers toe. Nee, wacht, kijk uit, riep Snuf en snelde Wolf achterna. Met een grote sprong belandde Snuf op Wolfs rug. De kleine jager had inmiddels het gegrom gehoord en waarschuwde de grote jager. Voordat ze het wisten, stonden ze oog in oog met elkaar. Er zat voor Snuf niets anders op dan op goed geluk een klein versje te zingen. Als je graag een pleziertje wil, schiet dan niet op een schaarse wild. Probeer een opgegooid balletje te raken in plaats van families dood te maken. Ga liever harten jagen dan alle dieren in het bos te plagen. Of als je zo graag schieten mag, schiet dan liever in de lach. Dieren van het bos hadden het versje gehoord. En een aantal van hen hadden zich intussen rond Wolf en Snuf verzameld, waaronder Hert. De kleine jager was verward. Hij vond het wel lieve dieren en wilde eigenlijk niet dat ze dood werden geschoten. Maar zijn vader, waar hij altijd tegenop had gekeken, zou niet voor ze wijken. De kleine jager was niet bang meer voor Wolf, omdat hij had gezien dat Snuf en Hert haar vertrouwden. En zo vlug als hij kon, snelde de kleine jager naar de kant van de dieren toe en ging voor de loop van de grote jager zijn geweer staan. Papa, ik wil geen jager meer worden, riep de kleine jager stellig. De grote jager was zwaar teleurgesteld. Alles wat hij zijn zoon hoopte te worden, zou hij niet worden.
En alhoewel hij er nog groot en gemeen uitzag, had de grote jager stiekem ook vraagtekens bij zijn hobby. En hij schuifelde naar huis om daarover na te denken. De dieren waren allemaal blij dat het goed was afgelopen. En de dappere Snuf nodigde de dieren van het bos en de kleine jager meteen uit voor een spontaan gezelligheidsfeestje dat nog tot diep in de avond zou duren.